Hi Jennifer. Weer ontmoet. Weer ontmoet. Lala voor Jennifer. Weer ontmoet. Oh. Oh, vader. Hi, nee, Sari Williams. En nou? Weet je, kan een mens zo schandelijk wees? Waarvan praat je? Wat zo pas gebeurt, Sari. Denk je dat is mooi wat je gaat doen? Is het lelijk of verkeerd? Ja, is lelijk en verkeerd. Alright, oké. Als dat maar al. Wat moet ik nog zeggen? En al wat je gaat zeggen, dat is alright, is oké. Nee, man. Stel even wat als jij zo opzet, mensen zoals ik in jouw koers weggedragen. Sari, allerlei mensen daar, weet ik ken van jou. En le weet ons vrienden, dat is liederlijk, man. Ik weet het, er is vrienden, jij kon ik je vannacht afstrijden. Ik is blij dat je dat. Maar dat ik nog gedaan heb. Wat heb je gedaan? Als je nog een skokkenkast, toen vooral ken ik je, dus zei ik nooit. Ik ken die vrouw niet. Nou ja, is mooi, maar je moet nou lopen. Voor wat ben ik loop? Wat zeg je meestal kennen elkaar? Ah, Sari, je weet dat het gelicht van maar weg te komen. Ik is ergens daarom je nou hier weg te krijgen. Wanneer dan ga ik mag? Zolang jij weet, ik is bitterlijk, diepelijk teleurgesteld in jou, Sari Williams. Ik is nog elke dag mezelf teleurgesteld. Van wat heb jij teleurgesteld? Omdat ik jou in mijn leven gebracht heb. Dat is recht aan. Draai maar om jouw donkere daden, om jouw onmenselijkheid toe te smeren, je mij slecht te zeggen. Hé, je gaat naar huis toe, maar je gaat meer kop zeer. Ik waar in mijn kop zeggen, Sari, wij doen het vandaag is kennelijk een verkeerd. Om een vrouw wat haar begraven zijn koos weer te dragen. Het doet zij ook geen geschuld als lelijk en verkeerd, man. Maar wat als jij opzet mensen zweren jouw geld? Als die panty. Dat is precies die punt. Jij komt hier in opzet wat de kost wegdragen bij andere mensen. Ze begrafenis, wat wettig met geld is. Dat is jou nog niet. Sari, als mensen weer zo nog koos honger, hoe jij tu bij een koos weer draagt, als een regie. Zo wat je weet dan loop nou. Want je stoot met moermeter en die rooi. Ik weet dus ook om jij zo aangaan. Jij schuld me zo bij je geld. Jij moet open, maar dan kom je in daar, hij komt bij de kast van jou. Ja, je gaat van dit komen. Hij is klaar leeg. Maar je is kast daar, ik. Als je jouw zaakje, Sari, ik eet meer, dus op je kost kopie. Maar in de meantime kom je hier en als advocaat voor andere mensen dat opzet door ook kosten geld. Sari, hij vrouw is dood, ze is begraven. En wat van mijn geld? Denk je mijn geld? Ga ook dood samen. Hij Sari, dat is wat ik zei niet. Maar iemand die goed kan, plus schrijft geld aan wanneer mensen gesterven. Lijkt die veel zo goed company. Dan moet je technisch raak, Sari. Ja, technisch ja. Nee, maar dat is lelijk, het is verkeerd Kom wat bij, je kom. doet, nee, man. Kan oma net alsjeblieft een beetje zachter praten? Van wat? Die baba slaapt. Ja, zeg haar, zeg haar. En Sylvia is niet zo luid. Als je nog eenmaal van mij zeker is luid, kan dan je spijt wees. Jij lelijke manieren. Want je is loud. Je is loud. Je komt hier elke ja. Ga nou eens toe. Ah, ik loop me graag dat mijn man wacht voor mij. Ik hoef niet te zijn, doe wat menselijkheid te leren, Sari. Jouw manieren ga je nog in daar buiten te staan, kom je gaan spijt wees. En jij gaat net zo spijten zo hij stuk tong vol bedrog man van Maar jou. nee, waarin is mijn leven? Ik sla meer deal. Jij moet jouw leven wat zo koud en vol haat is. Zie jouw zaak hier genoeg gewoon. Loop man. Als fijn, ik zal gaan zolang je weer die komt elke van die mensen behalve ik. Ja, maar Gaan, die joh. mensen zijn lopen zoals jij. Die Gaan, zijn alle joh, type gaan. lopen. Gaan. Met jouw veel huis. Maar je kast dat geld gekregen. Mevrouw money. Met jouw leerijskast wat een wortels in het. Bugs Bunny. What's up, dog? Nonsense. Hallo jullie, zoals hier van de Karoo. Dank je dat jullie hier de video gekeken. Remember om ons te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.